bij Salamander met een ander. Mijn naam is Salamander en vandaag is de ander... Giel Beelen. Giel, ja. Grote eer toch? Ik vind het hartstikke leuk dat ik bij mag zijn, ja. Giel, ja. Wat is nou de meest gestelde vraag aan jou? Nou, mensen vragen altijd heel vaak hoe het nou is om zo vroeg op te staan. Die hoor ik wel vaak, ja. Jij bent DJ, dus dan kun je heel goed introotjes volpraten, toch? Ja, nou ja, god, ik ken een hoop liedjes en je, nou, als het goed is voel je het wel een beetje aan, ja. Oké, dan doe ik een intro en dan moet jij het volpraten, goed? Oké. Hallo. Kijk je lief. Ja, jammer, te laat. Oh, jammer. Je presenteert elk jaar de beste singer-songwriter van Nederland. Klopt. Maar dat kan toch helemaal niet? Want dan is het toch het seizoen daarna de 1 na beste singer-songwriter. Daarna de 2 na beste. Of werk je dan alleen met singer-songwriters die nog niet zijn geboren als je dat seizoen ervoor... Ja, ik heb er ook wel eens over nagedacht, moet ik eerlijk zeggen. Het is slechts een naam. Het is, ja. Dus die van het tweede seizoen was helemaal niet de beste singer-songwriter? Ja, die van de eerste ook niet. Echt niet? De beste, hoezo ben je ergens de beste in? Het is gewoon een goeie. Ja. Waarom heet het dan niet een hele goede singer-songwriter? Dat weet ik niet. Giel. Ja. Je was veel in het nieuws omdat je de laatste tijd heel emotioneel was. Mag ik de tissues even hier? Ja, dankjewel. Ik ga dan ook proberen om jou te laten huilen in dit interview. Oké, nou dat gaat je niet lukken, maar succes. Nou, misschien niet. Dooie puppies. Ja? Wat zeg je? Niks. Dooie puppies, de moeder van Bambi. Dat ga je heel slecht. Een Afrikaans kindje in een grasmaaier. In een grasmaaier? Ja, in een grasmaaier. Giel. Ja? Mensen noemen jou ook wel het schoothondje van Matthijs van Nieuwkerk. Wat vind je daar nou van? Nou, dat heb ik nog nooit gehoord. Wie zegt dat? Koen en Sander. Echt? Zakdoekje? Hey, Giel. Ja? Als jij dood bent, hè? Mm. Blijf je dan gewoon doorjanken? Dat weet ik, wat, nee, dat denk ik niet. Nou is het op over dat huilen, joh. Vind je dat moeilijk? Zakdoekje? Ja. Koala beertjes in een bosbrand. Oh. Dit was weer een aflevering van Salamander met een ander. Ik was de ander. En ik, de Salamander.